Wij vinden het zeker noodzakelijk om dergelijke avonden te organiseren, omdat wij voor onze leden toch wel een platform willen creëren voor problematieken aan de orde te brengen. In dit geval is het een schoorsteenproblematiek die zich vooral voordoet in appartementsgebouwen, waarbij dat wij bij renovaties dikwijls op toestanden stoten en dat wij merken dat wij geen energiezuinig toestel kunnen plaatsen, omdat wij bijvoorbeeld condensproblemen gaan veroorzaken in de bestaande schouw. De problemen die we oorzakelijk tegenkomen is heel vaak dat de verluchtingen in de stookplaatsen niet voldoende zijn, dat die niet correct zijn uitgevoerd en dat de toestellen dus eigenlijk niet correct kunnen functioneren. Heel dikwijls willen ze die toestellen vervangen door een gesloten toestel en dan stelt zich de problematiek dat dus iedere eigenaar die eigenlijk op dezelfde verticale schoorsteen aangesloten is, zijn toestel moet vervangen. De voordracht die ik deze avond gebracht heb is eigenlijk naar de syndicussen toe, dat er toch wel een duidelijk probleem is om de toestemming te krijgen van alle mede-eigenaars om eigenlijk toestellen gaan te vervangen. En we hebben dan met deze avond eigenlijk wat informatie willen brengen naar de syndicus toe om toch aandacht te vestigen op het feit dat die problematiek rond de schoorstenen toch door hun ook een klein beetje moet aangepakt worden in reglementering naar mede-eigenaars toe. Maar het is natuurlijk zeer belangrijk dat wij als syndicus, die dan toch verantwoordelijk is voor die gemeenschappelijke delen in die appartementsgebouwen, dat we goed op de hoogte zijn, omdat uiteindelijk je moet weten, 1/3 van de Belgische bevolking leeft in een of andere vorm van mede-eigendom. Appartementsgebouw, kleinere gebouwen en dergelijke meer. En voor de syndici is dit eigenlijk wel een gedroomde avond om hierbij aanwezig te kunnen zijn. Wij organiseren inderdaad wel regelmatig dergelijke avonden, maar laten we ons stellen dat wij toch wel merken dat we nog meer kunnen doen voor die installateurs en dat zeker ook samenwerking naar andere organisaties een belangrijk thema is.